dat brengt weer nieuwe problemen met zich mee. Dus iets verder kijken dan je neus lang is. Wat gaan jullie in Brussel doen? Wij gaan demonstreren tegen de oorlogspolitiek. Waartegen demonstreert u dan precies? Nou, tegen heel veel kanten van het intensiveren van oorlogen in de wereld. Is dat de schuld van Donald Trump? Dat is onder andere de schuld van Donald Trump. Oh, dit is weer Paul. Gaat u ook mee naar Brussel? Gaan de mensen naar Brussel? Ik weet van niks. Meneer, ik ben gewoon benieuwd waarom u... Nee, daar ga ik niet op in. Geen enkele vraag, meneer. Houdt u op. U gaat niet demonstreren tegen het kwaad van Donald Trump? Hou op, joh. Zo anno 2000 demonstreren. Trump die komt vandaag naar Brussel, waar ze miljarden extra willen investeren in de wapenindustrie. Moet het toch niet bij Donald Trump zijn? Weet je, de oorlog tegen terrorisme, die heeft als gevolg dat clubs zoals IS zijn ontstaan. Dat weet jij misschien niet, maar het bump the shit out of them betekent dat je miljoenen mensen laat vluchten. En dat brengt weer nieuwe problemen met zich mee. Dus iets verder kijken dan je neus lang is. Wat is er mis met Donald Trump? Ga nou een beroep leren, dan praat ik verder met je. Ik wil niet meer met je. U kent mijn mening en u weet waarom. Dat is voldoende. Wat je moet doen is de voedingsbodem wegnemen. En dat is dat Trump? En dat betekent... Is Trump de voedingsbodem van het terrorisme? En dat betekent dat je zowel buitenlands als binnenlands maatregelen moet nemen. Dank maar is Donald Trump dan de voedingsbodem van het terrorisme? Want dat begrijp ik uit uw woorden. Nou ja, kijk, de oorlogen die wereldwijd worden gevoed, is een voedingsbodem voor het ontstaan van clubs zoals IS. Dank maar je wel. De inzet van waar? De bus is er nog niet hoor, dus op zich kunnen we nog even praten. Busje komt zo, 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 busje komt zo. Het is niet per se een hele groene bus. Ik weet niet of u heeft gezien wat die bus uitstoot. Mevrouw Karibullet, mag ik u dan toch nog even een prettige reis wensen? Dankjewel.